Op het Eres in Boetenpost wie was je open avond. Groep achters van verschillende squallen uit de regio kwam oriënteren of dit misschien wel de squal is die bij hun past. Vandaag hebben we onze doedag en op dit moment de open avond. Dus vandaag konden leerlingen tijdens de doedag mini-lesjes volgen om een idee te krijgen van wat we hier doen op onze school. En vanavond zagen we heel veel leerlingen weer die we vandaag ook overdag gezien hebben. Die kwamen nu met de ouders om te zien hoe onze school eruit ziet. Wat zijn de populairste vakken hier? Ja, dat zijn toch inderdaad echt de praktijkvakken. Met name het vak bloem, ook het vak dier vinden leerlingen heel leuk. Koken vinden ze heel leuk. Ja, de theorievakken vinden ze gewoon iets minder leuk. En wat vind je nou het leukste hier op school? Eigenlijk wel koken. Koken. Is er wat goed in? Jawel. Er is zo oren. Nou, Jerkje. Geen grapje. Maar ik kan hier ook droomvliegen, net zoals vorig jaar en het jaar daarvoor. Het is er eigenlijk altijd. Hierachter kun je ook nog naar de techniek toe gaan. De docent had al je plaatsjes verstappen. En dan moesten wat opziekje, al je woorden. En dan moesten we heel veel woorden van meidje. Wist ik al naar welke school het gisteren? Bij hier al wat oors. Ja, ik ga morgen naar Jutgeburg. Maar ik denk dat dit hem wel wordt, ja.